zuurstof, stikstof, fosfaat, kalium. Ga zo maar door. Je bent zelf boer, dan gaat hij altijd praten op in de krant. Dan moet je dat weten. Nou, jij hebt veel meer kennis. Als u zegt dat ik meer kennis heb dan u, waarom zit u dan in de Tweede Kamer? Maar jullie moeten de land leiden. Maar hier ga ik vanavond niet meer overheen komen. Nee, ik was van plan de komende verkiezingen op CDA te stemmen, maar jullie hebben 14 dagen geleden met een document die toegevoegd is in CDA een dolk in onze rug gestoken. Probeer die er maar eens uit te halen, want wij geloven het niet meer. Als je op het afgelopen congres is daarover gesproken. Op mijn Facebookpagina staat dat filmpje. Staat dat filmpje. En Jan nog gebeurt ernaast. Jan zit me een beetje afgeleid. Ja. Sorry. Ja, dan moet je ook allemaal wat tegen. Op het afgelopen. Nou ja, ik wil heel serieus. Ik neem jullie heel serieus en wil ook serieus antwoord geven. Het afgelopen congres heeft CDA heel duidelijk gemaakt. Wij staan voor de export. En daar blijven we ook voor staan. Hoe groot is de export meer? Wij exporteren ongeveer 70%, maar dan komt de komma. Het meeste gaat naar Duitsland, het meeste gaat naar België en een deel gaat naar het Verenigd Koninkrijk. Dat noemen we export, omdat het de grens overgaat, maar het is in een straal van 500 kilometer ongeveer. Ten bedragen van hoeveel? Wij exporteren alles bij elkaar ruim 100 miljard. Ja. Daar zitten ook kassenbouw bij, daar zitten alle toeleveranciers, et cetera. De drie grootste delen is Duitsland, België en het Verenigd Koninkrijk. En dat laatste baat niet zorgen voor Nederland. Maar de Polen zijn ons daar aan het inhalen op het gebied van tuinbouw. En daar moeten we ook keihard aan werken. Daarom is de Brexit ook zo gevaarlijk voor de Nederlandse boeren en tuinders. Oké, dat kan. Maar waarom wilt u dan de export minimaliseren? Het CDA. De CDA-fractie wil niet de export minimaliseren. Het stond in de toekomstvisie. Waar het in het discussiestuk om gaat en wat wij als fractie ook echt voor staan, en dan gaan we de discussie ook met andere partijen continu aan en ook de komende maanden, het moet gaan om het inkomen van de boeren. Want daar gaat het uiteindelijk om dat je gewoon kunt voorbestaan. Ja, maar... Nou, Richard, hè? Maar waarom hebben wij 160 van die Natura 2000 gebieden, terwijl Frankrijk maar 4 heeft? Hoe is dat uit te leggen? We hebben al van die kleine gebiedjes. We hebben zelfs industrieterreinen bij ons in het dorp. Dat is toevalligerwijze is dat natuur geworden, omdat de aardappelmeelfabriek gestopt is. Komen daar vogeltjes, die zijn er zomaar gekomen en het gras is zomaar gaan groeien. En het industriegebied wordt niet gebruikt. En het moet toch een Natura 2000 gebiedje worden. Het zijn toch ook achtelijke gebieden die jullie zomaar aangewezen hebben, doordat de provincie subsidie gekregen heeft om gebiedjes aan te wijzen. Frankrijk heeft er 4. En wij hebben er 160. Dus Rutte moet gewoon terug naar Brussel en die moet daar zijn mooitje doen. Ik laat nu de fractievoorzitter van het CDA laten erop reageren. Dankjewel, Jan. Ik snap heel goed dat jullie boos zijn. En dat jullie hier tegenover politici staan waarvan je denkt, jullie zeggen wel wat, maar we willen de daden zien. En dat kan niet. Dat kan niet, meneer. Er zijn maar 20 gebieden officieel aangemeld bij Brussel. En de rest die kan met één pennestreek van de minister weggehaald worden. Ja. Maar zelfs het CDA heeft 14 dagen geleden tegengestemd in de Tweede Kamer tegen het verminderen van natuurgebieden. En nou u weer. Ik ga toch even voor jou staan. Ik ga in de krant staan. Ik ga niet tegenover wat jij in de krant leest zeggen wat er in de praktijk gebeurt. Want ik snap niet dat jullie boos zijn. En ik snap zeker dat je boos bent als je in de krant leest dat er partijen zijn die de helft van de agrarische sector, de helft van de veestapel, met een pennestreek wegstreekt. Maar Jacco heeft gezegd, ik ga het niet meemaken. Maar het CDA gaat het niet meemaken en het gaat ook niet gebeuren. Deze uitspraken van D66 waren dom, ze waren onverstandig. En ik zeg jullie nogmaals, het gaat niet gebeuren. Ja, maar dan ben ik. Ik ga nu even, Jan. Ja. Daarbij geldt dat die Natura 2000 gebieden, in het akkoord wat vorige week afgesproken in de coalitie, de brief die gekomen is, daarin staat dat het kabinet terug moet naar Brussel. Dat er naar die natuurgebieden gekeken moet worden die soms om een vogeltje wat er nooit meer terug gaat komen, nu in de weg zit. Dat hebben we voor elkaar gekregen. Het is in Brussel nog niet geregeld, maar de opdracht die jij vraagt, die hebben wij het kabinet gegeven. En ik wil nu nog één ding. Ik snap ook dat jullie hier tegen Jacco staan, maar je kunt mij niet één Kamerlid noemen in het parlement, niet één, die meer voor de boeren bereikt heeft de afgelopen jaren dan Jacco.
En dat gaat hier bijvoorbeeld over de discussie dat je een eerlijke prijs voor je product moet krijgen. Dat de inkoopmacht van supermarkten veel te groot is. Er is er één in de Kamer die dat al jaren op de agenda plaatst. De problematiek van boeren, zelfmoordproblematiek, ook in de netzerhouderij. Er is er één geweest die dat al jaren op de agenda staat. En ik hoop dat jullie door jullie boosheid heen dat ook blijven zien. Meneer, ik vertelde fantastisch. 2 jaar geleden is er fosfaatreductie geweest. Dat heeft in veel boerengezinnen een ontzettende ellende teweeg gebracht. 800 boeren zijn technisch en financieel failliet. De wet toen niet gereageerd door CDA op die fosfaatreductie. De wet is toen verruimd dat koeien tot 8 maanden dracht geslacht mochten worden. Dus de wet voor verruimd. Mensen die dat niet wilden doen, die kregen torenhoge boetes. Van voorjaar heeft mevrouw Schouten de wet weer teruggedraaid. Ze zegt, het is schandalig dat boeren hoogdrachtige koeien aan het slachten gaan veranderen. Want dat is heel erg. Ze had zelf de wet verheugd. Sterker nog, Von Martels die twitterde 2 jaar geleden, chapeau. De fosfaatreductie is bereikt. Oftewel, 160.000 gezonde koeien naar de slager gestuurd. Boeren gezinnen kapot. Mensen in een geestelijke crisis. En dan wordt het chapeau gezegd. Ik vind het schandalig. Als dat zo is, kan het er niet aan. Ja, hij heeft het verplicht. Ik ga dat uitzoeken. Ik weet niet of dat zo is, maar wij als CDA, ik zat in de vorige periode, hebben er echt alles aan gedaan om het voor boeren zo goed mogelijk te doen. Dus ik weet, hè, er zijn bij mij heel veel dossiers aangeleverd. Ik weet wat het voor de, wat het dit voor de melkveehouders betekend heeft. Dat is ook de reden geweest waarom wij nu in die stikstofdiscussie zo proberen op te letten dat die melkveehouderij, en als je de Kamerbrieven ook goed leest, dat de melkveehouderij niet verder getroffen wordt. Daar doen we ons uiterste best voor. Dus echt, we doen dat echt. Ja, we staan daarvoor. En als je wat in de... Hoe vindt ja, vind die dat? Je gelooft wel de krant en je gelooft niet degene die tegenover je staat. Ik weet alleen dat de melkfabrieken dat fosfaatboetes aftrokken van het melkveld, zodat je niks beurde. Dat noem ik diefstal. Maar het is altijd zo in dit land, als je fouten maakt, kom je voor de rechter. En dan word je veroordeeld en dan word je gevraagd om boete te betalen. En nog gebeurt het rechtstreeks. En ik vind dat ik ben er nog steeds boest over, want dat was een schande. Zo enkel. En hier achter Mulderim op reageert. Fijn dat jullie hier vanavond gekomen zijn en dat jullie ook gewoon met ons het gesprek aangaan. Want dat gebeurt te weinig als ik zie wat dit allemaal met jullie doet en dat we daar echt met elkaar over in gesprek moeten zijn. Ik woon ook gewoon in jullie mooie Drenthe, in onze mooie Drenthe en ik knok iedere dag voor onze provincie en voor onze inwoners. En niet alles wat in een krant staat is waar, helaas. Okay, dus maar verifieer het dan bij ons voordat je ons veroordeelt. Ik vind het niet netjes. Oh, ben ik nou niet netjes? Ik moet niet van tevoren veroordelen voordat je het hebt nagevraagd. Van Martels twitterde chapeau voor de bereiking van de fosfaatreductie. Dus. En dat gaan we controleren. Okay. De stemmingen zijn gewoon terug te kijken van de Tweede Kamer. Wat de CDA tegenstemt en voorstemt. Het is gewoon terug te kijken. Als het kabinet, was de hele fractie, als de VVD voorstemt, dan stemt CDA ook voor. Als de VVD tegenstemt, stemt CDA tegen. Ook Jacco Geurs in de Tweede Kamer. Hoe kan je dat uitleggen dat alleen de PVV en de Forum voor Democratie niet meestemmen met de coalitie? Welke moties bedoel jij specifiek? Want laten we dan specifiek worden, hè? Waar we het over hebben. Zijn er zat? Ik denk dat iedereen ze wel gezien heeft, want je kan ze gewoon opzoeken. Je kan gewoon zien. Ja, maar kijk, even, laten we even die Duitse drempelwaarde nemen. Want daar dat doel je misschien op, Duitse drempelwaarde. In 2008 heeft de rechter in Nederland een einduitspraak de Duitse drempelwaarde onmogelijk gemaakt. Dat is een gegeven. Dus als er een partij is die zegt, wij gaan in Nederland de Duitse drempelwaarde invoeren, dan liegt die. Dat gaat niet, dat zijn we dus samen eens. Dan komt er een motie van ons als CDA die de kabinet opdracht geeft om wel een realistische drempelwaarde in te voeren, dat er wel weer vergunningen afgegeven kunnen worden, niet alleen voor boeren, maar voor alle ondernemers in Nederland. Daar vechten wij voor, daar is het kabinet ook in opdracht van ons, van de coalitie, mee bezig. En zo, als je kijkt naar de netzehouderij, wie heeft er gestemd voor het afschaffen van de netzehouderij? Niet het CDA. Nee. Absoluut niet. Nou, absoluut. Maar wel de PVV, als je dat vergelijk wil maken. Dus als je het voor elkaar kunt krijgen dat de PVV met ons mee gaat stemmen om de netzehouderij niet uit Nederland te laten verdwijnen, en laat ik geen valse hoop geven, dat gaan ze niet doen.
Ze hebben noodwet gemaakt. Ze willen geen megastallen. Als je dan goed geluisterd hebt naar de laatste debat over stikstof, waar Geert Wilders aangaf dat hij vond dat varkens in kleine hokjes worden gehouden. Dat doet mij ongelooflijk veel pijn. Ik heb hem daar ook op aangesproken. Maar dat lees je niet in de krant. Want jullie willen mee met GroenLinks en met D66. Precies. Als je de moties bekijkt, bepaalde moties, zodra een Thierry Baudet of een Geert Wilders hem indient, kun je ervan uitgaan dat hij tegengestemd wordt. Dat weet iedereen. Maar, dan gaan we even terug naar Brabant, waar, je ook, waar ik op gereageerd heb bij jou op Facebook, dat je achter de boeren staat. Vervolgens zien we in Brabant, ik zat in de vrachtwagen, en ik zie live gewoon het CDA beloven dat ze achter ons staan, en vervolgens in Brabant gewoon tegenstemmen. Dat ken je. Dat kun je niet. Wordt het mooi 1-2'tje? Ja, maar dit moet want als je dit is ik, klaar. Ik snap het gevoel. Alle boeren stemt CDA en jullie laten ons vallen. Ik vind het heel knap. Ik heb een paar andere mensen ook gesproken die vanuit Brabant hier komen op vrijdagavond. Maar laten we ook duidelijk wezen. Als je kijkt naar dat provinciale CDA in Brabant. Wat hebben ze laatst gedaan? Ze hebben het zo hard aangedrukt dat ze uit het college hebben moeten stappen. Omdat ze gewoon zeiden, tot hiertoe en niet... Nee, je probeert eerst je punt binnen te halen. Als je dan ziet in de stemming dat het niet lukt, de laatste... Het staat gewoon in de camera. Even beste mensen, de laatste debat wat er over geweest is, heeft het CDA weer geprobeerd in Brabant om die datum op te... Jan, de batterij is leeg. Nee, hij doet het weer, Jan, dankjewel. Jij loopt er ver weg waarschijnlijk. Oh, sorry. Als je kijkt in Brabant, bij het laatste debat, hebben ze gewoon willen afdwingen dat de datum opgeschoven werd. Maar ze kregen geen meerderheid in Brabant. Ja, wel. Nou, wanneer? Wel eens niet eens, nee. Maar, toen de boeren er stonden. Ja, dat was die week, 2 weken daarvoor. Ja, waarom toen niet? Ja. Joh. Ja, dat is toch zo. Ja. Dat was de stemming. Je probeert gewoon die punten voor elkaar te krijgen, beste mensen. Je moet niet meer mee te stemmen. Maar dan gaat CDA's ja, en dan nee, het is twee... Nou ja, dat wordt wel eens niet dus. Je ziet gewoon dat de CDA echt ook in Brabant gewoon het probeert voor elkaar te krijgen. En dat worden wel eens niet dus echt mensen. Ze proberen dat. We zijn niet voor niets eruit gestapt, hè? Ja, maar dat is niet meestem. Die discussie is heel groot, die moet ook gevoerd worden. Vind ik heel belangrijk. Ik heb vanavond meneer helemaal ook gevraagd. Ik zeg, is het CDA ten einde bereid om gewoon het kabinet te laten vallen wanneer ze niet achter de boeren kunnen staan? En daar was u vanavond niet duidelijk over. Nee, jij vroeg mij wat anders. Jij zei, je moet het kabinet laten vallen als D66 blijft zeggen dat zij voor halvering van de veestapel zijn. En wat mijn antwoord was, is dat het CDA gaat zorgen dat er geen halvering van de veestapel komt. En dat D66 het kan blijven roepen tot ze ons weg, maar dat het niet gaat gebeuren. Dat was mijn antwoord. Ja, en toen heb ik gezegd, ik zeg van, als het toch gaat gebeuren, ik zeg, dan zijn de poppetjes bij het CDA weg die dat gezegd hebben. Ik zeg, en dan zitten boeren met lege handen. Dat heb ik u vanavond verteld. Ik zeg, en daarom moet het CDA het standpunt innemen. Dus volledig achter de boeren staan, en anders laat het kabinet maar vallen. Is er geen boer mee geholpen? Waar wij voor gaan zorgen. Wij staan ervoor dat er geen halvering van de veestapel komt. Wij staan achter de boeren. Wij hebben die Natura 2000 gebieden, die gaan nu ter discussie gesteld worden. En wij zijn voor, ook voor de boeren aan het knoppen. En de boeren worden er niet beter van als een kabinet gaat vallen. Daarmee zijn de problemen niet opgelost. Mevrouw Scholten heeft gezegd dat pluimveerechten
dat het geen eigendom zijn, maar dat het een middel is om mest te reguleren. Dus als de fosfaatproductie te hoog is, mag ze ze gewoon innemen van pluimveehouders. Ik heb het CDA, zou ik daar een reactie op willen vragen? Dank u wel. Als je de Telegraaf gelezen zou hebben... Nee, je liest daar niet. Oh, je leest het even voor de dat is beter, niks mis mee. En nou heb ik gelijk ruzie met de journalisten van de Telegraaf. Jullie helpen mij als ze boos om zijn. Dat is toch net meer. Ja, helpt toch net meer. Ik heb een amendement, een wijzigingsvoorstel, om echt dat dat niet gebeurt. En je praat tegen iemand die in 98 25% van zijn varkensrecht is kwijtgeraakt. Dus ik weet persoonlijk hoe dat voelt. En ik zal echt in de Kamer mijn uiterste best doen dat dat niet gebeurt. Maar nogmaals, je hebt uiteindelijk altijd meerderheden nodig. En ik ben blij dat jullie ons helpen om die meerderheden te maken. Ik ga nog even dan... Maar je hebt hier naast boeren heb je hier ook veel bouwers staan. En het hele gebeuren met het bouwen met de PFAS, het heeft het land enorm stilgelegd. En als ik het kabinet bekijk, we hebben een veel te soft beleid. Als ik kijk dat we bijvoorbeeld die asielzoekers niet kunnen uitzetten, dat het gewoon soft is. Als ik kijk dat die Marokkaanse jongeren, ik durf het al te noemen, dat die gewoon een Nederlandse jongen in Gorinchem in elkaar slaan. Dat we daar niks aan doen. We hebben een soft kabinet en er moet gewoon iets gebeuren in het land om Nederland een mooi land te houden. En daarvan moeten er maatregelen komen en niet met het softe beleid verder gaan. En jullie moeten dus wat meer naar de burgers in het land luisteren. Zowel de VVD als het CDA, bij wijze van spreken, jullie lopen met aangeknepen billen achter de meute aan en achter D66 en GroenLinks aan. Rutte loopt met aangeknepen billetjes achter die twee mannen aan en daar doet hij hartstikke fout mee. Dus er moet ander beleid komen en niet van het softe beleid in Nederland. Aanpakken, ook de mensen die uitgeprocedeerd zijn. De bus die uit Moldavië komt rijden, die moet gewoon met de chauffeur van Nederland en de politieagent terugrijden. En dan moet de bus die moet... En dan moet de bus uit Moldavië die moet leeg terugkomen en door de schredder gedaan worden. Beleid moet jullie voeren, niet van het softe gebeuren. Nou, ik denk in de korte tijd dat we hadden dat alles gezegd is. Tenminste zoveel mogelijk. Goed, wat is onze mening vanavond? Staat het CDA redelijk achter de boeren? Of zeggen we van nou, het zijn allemaal lulverhalen geweest vanavond en we zitten niks mee op? Of hebben we toch het gevoel dat ze zeggen van nou, laten we zo zeggen, willen we ze nog een keer geloven? Nee? Oh. Ja, nee, maar we moeten zo afsluiten. Ze hebben binnen hebben ze een besloten feestje met allemaal cocktails en toestanden. En nou. Dan wordt het opgemaakt, zeg maar. He? Dus, nee, is gekheid. Maar goed, wij hebben een kwartier gekregen en ik denk dat kwartier ook gebruikt is. Ik wil iedereen enorm bedanken dat je hier vanavond allemaal bent. Echt waar, applaus voor jezelf, jongens. Ze komen uit Brabant overal weg. Het is echt geweldig. Dus wij moeten het CDA vertrouwen dat ze weer achter de boeren gaan staan. Dat ze desnoods bereid zijn om het kabinet te laten vallen wanneer ze niet meer achter de boeren kunnen staan. En daar moeten we ze aan houden. Oh. Ja? Ik wil het laatste woord nog even aan de heer Heerma. Ik begon te zeggen dat ik snap dat jullie zo boos zijn dat jullie de woorden niet geloven. Maar jullie zullen de daden moeten beoordelen. En ik ga het nogmaals zeggen. Het CDA gaat niet meemaken dat de veestapel gehalveerd gaat worden. Het gaat niet gebeuren. Daar gaan we voor zorgen. En ik hoop dat jullie ons op onze daden... Oké. Okay. Ja, dank. Alles wat hier in Nederland wordt gewoon erheen gedrukt. Alles. Ja. We komen er vanavond nog niet helemaal uit, maar dat hadden we van tevoren ook niet verwacht. Dus het is een aan, ja. Oké. Dankjewel, Jan. Allemaal wel thuis voor straks. Wie nog geen koffie gehad heeft, kun je daar koffie krijgen volgens mij. Of de wagen is al weg, maar kom allemaal.